Johannes de Vries van Grauw, een van de Frieske lederierleden, een van de treien. We zijn nu kwartier of zo correct van de geerkomsten. Maar wat voor gemoed ben je heen? Wat is jouw insteek? Ja, maar een speciaal gevoel ben weer hen erin. Het onderwijs natuurlijk nog even overhand. Hoe wij dit te meer zijn, trekt. We zullen direct eerst wel een uitlees krijgen van de voorzitter. En ik denk dat wij dan toch er even op ingaan. Hoe we dit verder uitzoeken. Het algemeen bestuur van de KNSB heeft vanavond, de ledenraad van de KNSB staat unaniem achter het gevoerde beleid van het algemeen bestuur. Het algemeen bestuur van de KNSB heeft de steun gekregen om de procedure rondom de aanwijzing van de topsport trainingsaccommodatie, dat is even heel erg belangrijk, voor de schaats- en scheetsport op de ingeslagen weg door te gaan. Ja, dat is de uitkomst van de ledenraad van de KNSB vanavond op het Bondsbureau hier in Utrecht. Waar Doekle, onze voorzitter, het hoogste college, dat is namelijk de ledenraad van de Schaatsbond, tekst en uitleg gaf over de gevolgde procedure van het proces om tot aanwijzing te komen van een geschikte locatie voor de topsport trainingsaccommodatie voor langebaanschaatsen, shorttrack, kunstrijden en inline skaten. Het is in unanimiteit en daar ben ik heel erg blij mee. En vooral met Johannes en met zijn collega's uit Friesland heb ik een heel diep gesprek gehad. Want Johannes die had zo'n van ja, dit zit wel in de categorie in je net weer. En het is van groot belang dat de communicatie goed georganiseerd wordt tussen directie en bestuur. En ik ben het even hard mee eens. En ik ben heel erg blij dat wij Johannes en zijn collega's daarmee in een unanimiteit kregen hebben. En dat wij op dit moment echt mooi vertrouwen verder kennen.